Beste kijkers, heel veel mensen denken dat er in de polders van West-Vlaanderen geen activiteiten zijn in de wintermaanden. Maar schijnbedriegt, want we zijn hier te gast bij familie De Bruikere in Aardenburg. En er gaat een heel dynamische uitzending gebeuren. Komt u mee? Hallo. Goedemorgen. Hallo, hoe gaat het? Prima, met u? Met wie heb ik het genoegen? Bas van Melle. En waar woon je? Sluis. Oké, en hoeveel tijd doe je hier stage nou? Ik loop hier 2 weken, 2 aparte stageweken en dan nog 10 losse stagedagen. Oké, ik snap het. En wat was je hier nou aan het doen? Nu waren we pootaardappelen in de bunker aan het kippen om verder te sorteren. En waar komen ze vandaan? De pootaardappelen komen nu uit de koeling. Hebben een paar uur losgestaan om af te Een beetje op te warmen. Om op te natuurlijk, warmen. hè? Ja, een beetje op temperatuur te komen. Inderdaad. Ja. En hoeveel zit er in zo'n kist? Kun je dat even uitleggen? Dat gaat ongeveer rond de 1000 kilo zitten. Oké, nou dankjewel Ja, voor dit mooie interview. graag gedaan. Oké. Zo Bert, ik heb net van Bas gehoord, de kistenkantelaar. Wat gaat er nu verder gebeuren? Klopt, Bas heeft zojuist de kerstveldsgewas en de bunker gekipt. Vervolgens zijn ze via dit bandje op de egelband gegaan. Zoals je in de kerst kunt zien zijn er kleine stukjes grond uitgehaald, loof, de kiempjes zijn er allemaal afgehaald. Vervolgens gaan ze met die grote band naar boven naar de sorteerruimte. En dat komt dus op de sorteerder. Misschien kunnen we daar even gaan kijken. Ja, helemaal goed, ik volg. Oké. Oké. Gaan. Nou Bert, we zijn hier boven aangeland, maar ik zie hier allemaal traliewerk. Wat stelt dit voor? Klopt Jan, we zijn eraan gekomen bij de sorteermachine. Je kunt zien, er zitten 4 lagen in de sorteermachine. Ze kunnen de poters in 4 maten sorteren. Aan de hand van deze 7 bepalen we de maat, zeg maar. Dus de klant vraagt bijvoorbeeld aan onze sortering 35, 55. Laag van boven 55 en onderin 35. Dan krijg je precies die maatsortering die de klant wilt. Goed, en wat gaat er dan verder gebeuren? Vervolgens gaan ze via afvoerbanden naar de bunkers toe. Kunnen we ook al even kijken nemen? Ja, ik volg weer. Oké. Oké. Nou Bert, we staan hier bij de bunkers, die 4. Leg eens even uit. Wat gaat er dan verder mee gebeuren? Ja, klopt ja. En iedere bunker zit een verschillende maat. Dus in die bunker zit de 55 plus, dat is de bovenmaat. Daar gaat de consumptie in. En dan hebben we nog 3 andere maten. En die gaan de poters allemaal in. Dus dat zijn 3 verschillende maten die de klant besteld heeft aan ons. En dan kunnen ze weer verder naar de sorteren. Ja, nu gaan ze van hieronder uit gaan ze per maat naar het leeslokaal. En daar medewerkers die nemen dan de rechtmatigheden eruit. En zodat de klant tevreden is met het eindproduct. En van die grote aardappelen, die 55 plus, maken ze lekker frietjes bij. Daar kunnen ze lekker frietjes van maken inderdaad. Klopt. Nou, smakelijk eten. Dank u wel. We staan hier bij de leesband. Met wie hebben we het genoegen? Jacco Wasting. Jacco, wat ben je hier aan het doen? We zijn hier de aardappels aan het nalezen. Die zijn daarnet gesorteerd op maat. En hier halen we de kluiten eruit. Een aardappel waar een schurft op zit. Of een aardappel waar een groeischeur in zit. Die te snel gegroeid is. Een halve, die moeten er allemaal uit, die mogen niet door. En die gaan daarin? Ja, die gaan het voer in noemen we dat. Ja. Die worden weer opgegeten door de koei. En waarom is de rollenband? Ja, het lijkt mij helemaal duidelijk, maar voor de kijkers? Ja, omdat het een rollenband is, kunnen we ze laten draaien. En omdat we hier met 4 of 5 mensen staan, kunnen we ze van alle kanten een keer bekijken. Zodat we elke slechte, halve en een stuk eruit, dat we die er allemaal uit kunnen rapen. Helemaal goed. Nou, het lijkt mij helemaal duidelijk. Dankjewel Jacco. En heel veel plezier. Ja, dankjewel. Succes. Dankjewel. We staan hier met een zak met aardappelen. Met wie heb ik het genoegen? Met George Peters, keurmeester bij Den Haag, reeds 40 jaar werkzaam bij het bedrijf.
Ik kom hier vandaag aardappelen keuren, zeg maar. En we hebben nou een zakje op de hor liggen. En die gaan we beoordelen op esthetisch vlak. Dus we gaan kijken, zeg maar, of er afwijkingen in zitten in die aardappel. En zoals ik het gewoon altijd doe. Dus doe gewoon. En waar kijk je dan naar? Als je naar de kwaliteit, kun je zijn hardappel erbij pakken? Ja, we gaan eerst even. Ik heb hem nu een stukje uitgekipt en ik ga de rest van de partij even schudden. Dat de grond er meer afgaat, dan kunnen we de aardappel beter zien. Dat ga ik nu eerst even doen. Oké, prima. Dus nou is je ontdaan van de grond. Voor een stuk ontdaan van de grond. Ja, en nou? Dus je ziet dus, zeg maar, hier, dan zie je dus beter de aardappel zie je dus liggen. Voor de rest zien ze er gewoon vrij goed uit. We kijken dan ook altijd even naar de temperatuur van de partij. Oh, die moet ook gemeten worden? Ook gemeten worden. En welke range moet die zijn? Nou, het is best als die bewerkt is, dat de temperatuur bij het bewerken, zeg maar, ongeveer tussen de 8 en de 10 graden is. Oké, nou. We gaan even kijken wat hij weer heeft. De temperatuur zit iets verschillende partij, maar we kijken, zeg maar, zit hij op ruim 8 graden. Of er ongeveer. En dat is perfect dan, hè? Dat is precies goed, zeg maar. We doen dus ook altijd van een partij een aantal krollen doorsnijden. Kijken of er inwendige gebreken zijn. En zitten hier nou inwendige gebreken in? Die heb ik nog niet gezien, zeg maar. Nou, Jos, hartelijk dank voor deze duidelijke uiteenzetting. En succes met alles wat je doet. Gaan we proberen. Oké, Jullie ook. dank je. Tot zo. We staan hier bij een volle kist vol met gesorteerde aardappelen. Jos heeft net uitgelegd wat de keuringseisen zijn. En wat gaat er nu verder mee gebeuren? Nou, het is een Kerst Fontana 3550. Die wordt binnenkort in bulk opgehaald. Dat wil zijn, die wordt door een vrachtwagen opgehaald en dan gaan we 30 ton tegelijk weg. We kunnen ook wat de klant wil. We kunnen doen ook wel eens in big bags plomberen of in zakgoed. Wat is het gewicht van zo'n big bag? Een big bag weegt 1250 kilo. En zakken? Zakken dan gaat 10, 25, 50 kilo wat de klant wilt. Maar je merkt gewoon in het begin van het sorteerseizoen, dan zit je heel ver in het Midden-Oosten. En dan vragen ze altijd zakgoed. En naarmate je dichterbij komt, gaat het steeds meer in bulk. Oké, prima. Nou, dan is heel het proces rond. Mag ik je hartelijk danken voor deze uiteenzetting. En heel veel succes met alles wat je doet. En bedankt. Dankjewel. Oké, hè. Doei, hè. Oké. Mooi hoor.